Hi, welkom bij een splinternieuwe aflevering van Rosso's Running Channel. Vandaag zijn we in Zwolle. Wij gaan hier de 13 bruggenloop doen. Dit betekent 13 bruggen trotseren. Dit wordt een run van 5 kilometer en ik zie jullie zometeen. Het centrum van Zwolle is eigenlijk ook een eiland. Het is helemaal omringd door water en vandaar dat hier ook 13 bruggetjes aanwezig zijn. Ik ga deze 13 bruggetjes allemaal overkruisen en dat maakt het precies de 5 kilometer. En vergeet even niet jongens trouwens, subscriben, abonneren en like deze video even. Ik zie jullie aan de virtuele start. Tot zo! Ik moet af en toe even goed kijken waar ik precies loop. Want het zijn kronkelweggetjes op de navigatie. En ja, ik heb weer een landkaartje uitgeprint. Zoals eerder. Want ik kan niet achter iemand aansukkelen. Er is wat. Tevens, misschien valt er één van jullie op. Maar wij moeten helaas voorlopig even weer gebruik maken van de aloude antieke sidecam. Gezien mijn huidige sidecam is kapot gegaan. Deze is opgestuurd, duurt nu al 2 weken. GoPro, schiet er eens even mee op. Maar het mag de pret niet drukken. Dan zien we een beetje, ja, nostalgisch, gewoon oud uitziend beeldmateriaal. Dat is natuurlijk ook wel mooi. Het is ook een beetje een oude stad. Allemaal oude gebouwtjes. Dus je ziet, het ziet er allemaal prachtig uit. Ja, en behoorlijk veel water moet ik zeggen. Belachelijk veel water. Ja, het is ook in, dit is aangelegd in de 80-jarige oorlog. Toen heeft Zwolle bedacht van wij gooien een zoot water om onze binnenstad heen, bouwen er een muurtje bij, zetten er nog een paar torentjes bij en de vijand kan ons niet aanvallen. Nou, dat is er goed gelukt. Het ziet er ook heel mooi uit. Als je ook de, ik denk als je de landkaart ziet, dat het een beetje als een ster uitziet. Ja, zo hebben ze dat dus ook gebouwd, ergens tussen 15 en 1600. Ik vind het een prachtige stad. En wij gaan nu even weer verder. Ik spreek jullie zo weer bij de volgende pitstop. Yo! life would treat me. I'd always get right back up, never worry. Cause I got a million reasons to keep holding on. Yeah, I got all that it takes to win and overcome. What I got is just a feeling, but it's so, so strong. It goes on and on, on and on. There's something going on inside of me. I feel it growing stronger every beat. I never just believe in what I see, cause I can feel the energy, cause I can feel the energy, I've met my demons one too many times. They taught me lows are what makes you. Nou, nog ongeveer 1 kilometer te gaan. We hebben het hele stadscentrum wel gehad. Het was een heerlijke loop. Ik heb daarvan genoten. Ah, kijk. En een prachtig mooi bordje. Ik weet niet of jullie het goed kunnen zien. Zwolle staat erop. Dan weten jullie waar we zijn. Als dat nog niet duidelijk was. Ja, ik kan niet genoeg herhalen, omdat het ligt vlak bij mijn woonplaats. Ja, een kilometertje of 70. Wij plattelanders noemen dat vlakbij. Maar het is een hele mooie stad. Echt een hele mooie stad. En ja, ik vind het ook een mooi principe dat eigenlijk het centrum een soort eiland is. Toen was ik vorige keer op Ameland. Hartstikke bedankt voor al die 12.000 views. En ik hoop dat dit er meer worden. Maar Ameland was een prachtig eiland. Maar dit is ook een soort eiland. Alleen, ja, midden in Nederland. Hè? Nou, ik moet geloof ik nog een klein kilometertje. En dan zijn we alweer bij het startpunt geëindigd. En dan ga ik hem even afsluiten met een heerlijk winterbiertje. Maar ho ho, wat voor winterbiertje zal het zijn dit keer? Want koud is het wel, dus een winterbiertje kan ik gebruiken. Ik spreek jullie bij de finish, jongens. Yo! Keep thinking that I could have done something, but now I'm left with an empty heart. No making amends, no waking up beside you and holding you till we forget it all. Oh, baby. How could I know there was no second chances? Like dominoes, my life got really scattered. You couldn't keep the door shut, and now the frostbite's creeping in. Cause I've been stone cold since you left me here. So come home, why won't you reappear? Things that I said came out totally wrong. Can't speak of the truth when it's tainted. I fell into a big black hole. It got me stone cold. You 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 got me stone cold. No Wizard of Oz can undo what I've done. Completely out of luck this time. I'm stuck in reverse. I gotta get away now, but I can't seem to take the lead. Oh, baby. How could I know there was no second chances? Like dominoes, my life got really scattered. Still, I find myself hoping that you'll find your way back to me. Cause I've been stone cold since you left me here. So come on. Why won't you reappear? Things that I said came out totally wrong. Can't speak of the truth when it's tainted. I fell into a big black hole. It got me stone cold. Dat was hem dan weer, de allereerste run van het jaar op Rosso's Running Channel. Het was weer een prachtige run, ja, een beetje door de binnenstad heen, alle bruggen langs. Ik heb echt, ja, volgens mij ben ik 14 bruggen overgekomen, maar volgens mij zat er één dezelfde brug aan het begin en aan het eind tussen. Het was een leuke ervaring hier in Zwolle. Ik hoop ook dat de wedstrijden zo snel mogelijk weer beginnen en anders dan moet ik maar weer een andere stad bewandelen. We zien het vanzelf, we moeten doen wat het kabinet wil. Vergeet niet, jongens, heel belangrijk voor mij, even subscriben en liken. En ga deze video ook heel veel bekijken. Ik ben echt de mijlpaal van 10.000 views overgekomen bij de vorige video. En ik heb maar 370 subscribers. Waar gaat het mis? Jongens, even op dat abonneren knopje drukken. Het is gratis en het kost niks. Subscribe, abonneer. Helemaal gratis. Het helpt alleen mij. En je ziet af en toe in je tijdlijn een prachtig mooie video van mij voorbij komen. Tussen alle andere mooie video's waar je op gesubscribed hebt. Nou, ik heb dorst. Ik heb zeer veel dorst. En wat hebben we hier? De nice Sjoef. En Nice Sjoef. Een Belgisch biertje van 10%. Ja! Daar moeten we het nu even mee doen. Een mooi weetje. Ik ben net gestopt met drinken. Alleen ik wou de speciaal biertjes reviews op Rosso's Running Channel natuurlijk door laten gaan. Komen ze met dit aanzetten. 10% alcohol. Een sterk winterbiertje met sinaasappelschil, tijm, invert suikerstroop, wat er allemaal nog niet meer in zit. Nou jongens, ik ben heel benieuwd hoe die zal smaken en hoe de allereerste alcoholische versnapering van 2022 is. Daar komt hij. Die ging alweer iets hoger. Dat is natuurlijk een heel goed teken. Nou, laten we hem eens proberen. Oh, zo sterk proeft hij helemaal niet. Dit is een lekker, ja, beetje zoetig biertje. Ja, er zit wel een beetje een citrus, sinaasappelig smaak aan. Maar best lekker. En dat voor 10%. Nou jongens, volgens mij ben ik straks na dit biertje weer hartstikke dronken en kan ik gewoon weer overnieuw beginnen met mijn dry January, februari en weet ik veel hoe ver ik hem niet wou trekken. Maar we gaan mooi weer over op de 0.0 thuis. Jongens, hij smaakt heerlijk. En ik zeg tot de volgende keer. Ik hoop volgende week. Anders over 2 weken. En ik hoop dat de wedstrijden snel weer beginnen. Spreek jullie snel. Yo!